allemaal, welkom bij deze nieuwe video. In de video van vandaag ga ik 100 lagen nagellak doen. En ben je benieuwd hoe dat eruit gaat zien? Blijf dan snel verder kijken na de intro. Oké, dit zijn de nageltjes die ik ga gebruiken. Ik ga beginnen met deze. Deze is bijna op en deze droogt heel snel. Dus die kun je dan moeilijk op het laatst gebruiken. Dus dan ga ik daarmee beginnen. Laag 1. En dan ga ik dat heel de tijd door. Met andere kleurtjes. Nu ga ik groen doen. Doe het nog goed. En dan gaan deze nagellak is die heel snel opdroogt. En deze weer. Maar hij is ook een beetje oud, dus hij gaat niet zo smooth. Dit zijn twee lagen. En deze ga ik niet meer gebruiken. Deze is helemaal op. Tenminste, hij is heel droog. En zo ga ik dan heel de tijd verder. En als ik bij 10 lagen ben, laat ik het jullie wel zien. Dit zijn 10 lagen. Als je me een beetje raar hoort, dat komt omdat ik een kapje op mijn mond heb. Want ja, het stinkt echt heel erg. Oké. Dit zijn 10 lagen. Als je voelt het. Ja, iets dikker dan normaal. Op naar de 20. Oh. Dit moet nog een eindje te gaan. Dit zijn 20 lagen. Het is nu al veel dikker. En het ziet ook echt veel lelijker uit. Dit zijn 20. We zijn nog lang niet op de helft. En ik ben nu misschien een half uur bezig of zo. Dus. En deze twee beginnen ook al leeg te raken. Dit zijn 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ik moet nog 80 lagen, dus als ik van deze allemaal nog 10 lagen doe, dan ben ik al bij de 100. Dus ik hoop echt dat ik het ga redden. Oh, wat een drama. Ik denk nu al, waarom ben ik hier aan begonnen? Dan ga ik weer verder.
Ik doe juist dunne lagen, zodat er meer op mijn nagels kan. Dit zijn 30 lagen. Focus. Dit zijn dus 30 lagen. Het is echt veel dikker. En ik moet er nog 70. Ik neem nu eventjes een pauze. Een pauzetje van 15 minuten. En dan ga ik weer better. Dit zijn 40 lagen en ik ben er bijna nog 60. Dus dit het dubbele plus nog 20. Je ziet toch gewoon dat het echt dik is geworden. Deze is echt dik. Deze niet zo. Deze wel. Deze beetje ook. Deze ook. Dus ja, ik ga nu even iets eten, dan kan het even drogen. En dan ga ik weer verder naar de 50 en dat is al de helft. Dus ik denk wel dat het gaat redden, maar misschien niet. Wie weet. Dit zijn er 50. We zijn nu gewoon op de helft. Het is echt heel dik. Kijk. Echt, wow. Zelfs als je zo kijkt, zie je hoe dik het is. Niet normaal. Het zijn gewoon 50 lagen. Op naar de 60. En dan moet ik er gewoon nog maar 40. Het gaat sneller. Ook al ben ik al heel lang hiermee bezig. Oké, dit zijn 70 lagen. Echt heel dik, maar ook echt heel nattig. Dus ik ga nu eventjes laten drogen een beetje. En dan ga ik naar laag 80. En dan moet ik er gewoon nog 20. Gaat. Ik heb nu 80 lagen. Focussen. Ja. Zo zien 80 lagen eruit. Heel hoog. Het zijn 80 lagen dus. Nog 20 en dan ben ik bij de 100. Ho. Komt echt dichtbij. En bij de 90
Dan ga ik niet de timelapse doen, maar dan ga ik gewoon... Ja, jullie zien het wel. Oké, ik ben bij de 90. Ik moet er gewoon nog 10. Vooral aan het einde is het echt heel dik. Ik moet er nog 10. Ik ben er bijna, dus we gaan het gewoon aftellen. Samen gaan we het doen. Oké. 91. 92. 93. 94. 95. 96, 97, 98, 100! Jee, we hebben het gehaald. Dit zijn 100 lagen. 100. Ik had niet gedacht dat ik het zou halen. En ik ga het nu eraf halen. Kijk als het makkelijk gaat. Ik heb geen nagelakje meer. Dus ja, ik ga kijken of het nog wel werkt. Oké, het eraf halen van de nagellak ging moeilijk omdat ik geen nagelakje meer had. Omdat ik bij mijn vader was. En... ja, en toen zat mijn hand helemaal onder en het was steeds niet helemaal weg. Dus ja, als ik zou, ja, gebruik gewoon nagellak remover en laat het niet op je handen komen. Het ligt er ook aan welke nagellak je gebruikt. En ja, ik was heel lang bezig om deze video op te nemen. Dus laten we ook de 8 likes halen voor deze video. En dan zie ik jullie weer in de volgende video. Vergeet niet te abonneren hier beneden. Hij is nu nog rood, abonneerknop, maar zometeen wordt hij grijs. En druk dan ook gelijk op het belletje die daar komt. Dan mis je nooit een video van mij. En doe natuurlijk ook nog een duimpje omhoog. Laten we de 8 likes halen. En dan zie ik jullie weer in de volgende video. Doei!